live and die in de 2-6. Catch me in Arnhem, maar voor hetzelfde geld spot je me in Harlem. Ik keek op naar 50 Cent en de kids van nu hebben lief sensei, dat verklaart een hoop. Kort niet aangesproken, kort niet aanbevolen. Staat ook niet voor open. Rappers zijn geen gangsters, het zijn nerds. Radio en industry boys zijn niet je vrienden, maar acteurs. Ik hoor zo hard, want ben lang niet tevreden. Maar droom niet over insta-libies om mijn eigen leven. Is mijn life goed gelovig, maar volgens andermans religion. Ga je naar de hel, maar uiteindelijk is het God's decision. Ik hou het netjes, ben niet zo eentje die op wijven schuilt. Maar racistische wijven noem ik Ku Klux Kerk. Een andere week, nieuwe tune, zelfde wave. Ze hebben het alleen maar over seks, neuken, hiv, aids. Gooi drank op deur alsof ze rapt op stage. Of boef's auto op Koningsdag. Verder weet ik nog dat ik dronken was. En dat ik met Zeit was. En dat hij me terug naar huis bracht. En dat er onderweg nog een enge spit sessie was. In de auto. 16 jaar later gaan nog los met 50 Cent shit. Ik ben geen old head, maar hou niet van muziek dat slecht is. Geen muziek, maar muziek. Was Anu D net te laat voor tijd met die mokkerrood is. Na 7 of daar was de fase snel voorbij. Hoe zijn oude naast soms niet relevant, man. Als jongeren losgaan op Uchiwali, die 7 versie, Big Man of die van Steph London. Over hoe ze haar eigen masters own. Rappers hier wouden dat ze eigenaar waren van hun eigen songs. Sommige boys zijn niet slecht, soms best wel goed ook. Gewoon, maar in hun hoofd is een level buitenaards hoog. Maak mijn toekomst, ben bang voor het lot, yo. Ben een big boss, yo. Haat de straks in mijn auto. S-o. Naar Jezja, want ik ben een plof Jezja. Want ik maak mijn pokkers vanuit een omgeving met hoge stress levels. Word moe van rap en toch sta ik op. Fuck deze rap shit. Fuck de studio, maar ik ben het toch. Maak die echte hip-hop, pure vorm. Maar ik heb ook die gangster rap voor hem. Je gooit hem. Rijm, je denkt je bent beter als mij, maar je krijgt niet eens die tent voor een paar pokkers. Je denkt je bent talentvol. Je denkt tape pensioen, teken bij een label. Dacht je. En de rest wordt wel vanzelf geregeld. Leven is niet eerlijk en dus daarom ben ik zo knap. En tippen aan mij qua talent als een erg hoge lat. Life ain't a game. Life is not fair, zuur karnemelk. En hou je daden zuiver of je gaat drinken van die karma melk. Vaak zelfs. Ja, precies. You stupid fuck, look at you now.